Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat betaald parkeren opnieuw wordt ingevoerd. Dat is vanochtend bekendgemaakt door de overheid. Het ministerie van Verkeer, Vervoer en Stedelijke Planning in samenwerking met de stichting Willemstad Parkeerbeheer kondigt aan dat betaald parkeren opnieuw wordt ingevoerd. Zowel in Punda als in Otrabanda. Vanaf 15 oktober moeten mensen een gulden per uur betalen en daarna 50 cent voor elk half uur. Vanaf 15 oktober zullen parkeermeters worden geïnstalleerd op strategische locaties om het parkeerbeheer te optimaliseren. Veel mensen zijn er niet blij mee, want het kost geld. Maar tegelijkertijd wordt er bij de introductie aangegeven dat er ook veel voordelen zijn voor bezoekers van het centrum. Waaronder betere beschikbaarheid van parkeerplaatsen, kortere afstand tot winkels en attracties en het besparen van tijd. Bonden en overheid overleggen weer. Nou, we hebben elke dag in de afgelopen week aandacht besteed aan de frictie die er is ontstaan tussen vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen en de overheid. Vorige week donderdag zijn de bonden weggelopen uit een zogenaamd CGOA-overleg met de overheid. En vandaag gaan ze weer verder praten. Dat is goed nieuws, want in de afgelopen dagen hebben ze vooral via de media met elkaar gesproken. De bonden vinden dat de overheid zich niet aan hun woord houdt. De overheid zegt dat de bonden de mensen verkeerd voorlichten. Maar de overheid heeft ook steeds gezegd, de enige plaats waar we dit tot een akkoord kunnen bereiken is aan tafel. Het gaat om het inkorten van de korting op de arbeidsvoorwaarden van 12,5%. Die is 4 jaar geleden ingevoerd. De overheid wil het met terugwerkende kracht tot 1 januari van dit jaar weer regelen. Maar de bonden willen tot 1 januari 2023 en daarover zal vandaag worden gesproken. 80% ervaart ongewenst gedrag op de werkvloer. Dat is een van de conclusies uit een onderzoek dat deze week is gepresenteerd. Seksuele intimidatie op de werkvloer is op Curaçao in de afgelopen jaren fors afgenomen. Maar andere vormen van intimidatie, zoals microagressie, spelen nog steeds een grote rol. En dat blijkt uit een nieuw onderzoek. Dat is al overhandigd aan de voorzitter van de SER. En het onderzoek is het 4e in een reeks die sinds 2016 loopt. Nog een heel groot aantal mensen hebben laten weten dat ze zich niet veilig voelen op de werkvloer. Dan gaat het niet alleen maar om ongewenst gedrag, maar ook om de manier waarop ze behandeld worden. Karin Bosman heeft dit onderzoek gedaan en we zullen in de uitzending van maandag een interview met haar hierover hebben. Speciale bushalte op de luchthaven, dat is gisteren van start gegaan. Een speciale bushalte op de luchthaven, een zogenaamde tourbusstop. En dat is een gevolg van de grote stijging in het aantal passagiers dat naar de luchthaven gaat sinds vorig jaar. Deze groei leidt tot een toename van de drukte, met name door het groeiende aantal tourbussen. Om dit probleem aan te pakken en zich voor te bereiden op verdere groei is een speciale tourbusstop gecreëerd. En die wordt eind van dit jaar, in december, opgeleverd. Zo is de bedoeling. Jaun Genaro bijt van zich af. Corine Jaun Genaro is onafhankelijk parlementariër momenteel. Zij stapte vorige maand uit de PNP-fractie nadat de PNP-fractie gebroken had met de coalitie van MFK. Gisteren gaf ze een persconferentie en ze gaf aan dat er sprake is van veel te weinig overleg binnen de partij. Te weinig sturing door de leider van de partij, Roudmildo Lamonisse Siria. Geen goed overleg binnen de fractie van de PNP. Ze verwijten de partij dat ze nooit hebben geïnformeerd naar haar positie in de breuk met de coalitie. En sommigen gingen er zelfs vanuit dat ze met de MFK zou willen regeren. Ze zegt, ik ben PNP-lid en dat blijf ik. Nu ben ik onafhankelijk parlementariër en ik vind het jammer hoe de partij zich heeft ontwikkeld. Maar ik wil niet de partij zomaar laten vallen. Voorbereidingen, verkiezingen van start, dat heeft minister Schaltenhato gisteren uitgelegd.
Hij is voorlopig minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. En gisteren legde hij in het parlement uit, ook namens het ministerie van VVRP, wat er allemaal gedaan moet worden om te zorgen dat we op 21 maart volgend jaar naar de stembureaus kunnen. En volgens Hato is een van de punten het versturen van de stempassen die mensen nodig hebben om te kunnen stemmen. Dat werd in het verleden via community boxes gedaan, dus die grote rij brievenbussen die in sommige wijken staan. Maar hij wil dat het gewoon in de brievenbus bij mensen thuis wordt afgeleverd. Mensen die geen brievenbus hebben, kunnen dit als een mooi moment beschouwen om wel een brievenbus te installeren. Om op die manier ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk mensen een stempas hebben en ook daadwerkelijk kunnen gaan stemmen. Premier Pisas ontmoet Paus Franciscus. Dat is deze week afgelopen woensdag gebeurd. Gisteren kregen we de beelden. Premier Gilmar Pisas heeft woensdag een bijzondere audiëntie gehad bij Paus Franciscus in het Vaticaan. Tijdens deze ontmoeting werd de premier vergezeld door Monsignor Luis Secco, de bisschop van Willemstad, en pastoor Curtis Meris. Het doel van de bijeenkomst was om de samenwerking tussen de regering van Curaçao en de katholieke kerk te versterken, met speciale aandacht voor de ontwikkeling van het Curaçaose volk. In 2015, kunt u zich wellicht nog herinneren, bezocht de toenmalig premier Ben Weidman ook in het Vaticaan de paus aldaar. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar vraagt de politie aandacht voor een schietpartij waarbij een man het leven heeft gelaten. Dat vond afgelopen woensdag plaats en de politie wil nu van de bevolking weten of ze meer informatie kunnen geven over het incident. Dat gebeurde in Sea-Bay. Wat er precies is gebeurd lijkt nog steeds onduidelijk, maar de politie heeft de resten van een voertuig in beslag genomen dat in brand was gestoken in Colbay. De autoriteiten vermoeden dat de verwoesting van het vuurtuig verband houdt met een moord. En bij die moord is een man overleden. Toen de politie aankwam was hij al overleden door middel van geweerschoten. Er is ook sprake van een tweede slachtoffer. Die liep in de buurt en die was ook gewond. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog niet duidelijk. Er is dus een autobrand, een man doodgeschoten en een gewonde man. En de politie wil graag van de bevolking van Sint Maarten meer duidelijkheid over het incident. En dan gaan we naar Bonaire voor een heel ander onderwerp. De planten op de Caia Grande worden vernield. En dat is niet zoals het hoort. Zo heeft ook het openbaar lichaam op Bonaire gezegd. Die maakt zich zorgen over het feit dat de groenvoorziening in de Caia Grande regelmatig wordt beschadigd. Ofwel door vandalisme of door parkerende auto's. En doordat de groenvoorziening, u ziet het hier op het beeld, vernield wordt, zorgt dat weer voor een rommelig straatbeeld en ongemak voor bewoners. Het openbaar lichaam Bonaire wijst erop dat planten belangrijk zijn, maar vinden vooral dat mensen van andermans spullen af moeten blijven.
En dan gaan we tot slot naar internationaal nieuws, want de enorme bosbranden in Latijns-Amerika blijven het nieuws vullen. In heel veel landen in Zuid-Amerika is er sprake van bosbranden. Peru, Brazilië, Ecuador, Colombia en Bolivia. En dat heeft allemaal te maken met de droogte, met de langdurige gebrek aan water, met problemen van bosbranden die als ze eenmaal gaan beginnen, dat er dan te weinig water is om die weer te gaan blussen. Het zijn enorme problemen en die bedreigen ook de gezondheid van de bewoners en de voedselvoorziening. Een van de oorzaken is volgens de burgemeester van de Colombiaanse grensstad Leticia dat de Amazone opdroogt. Het niveau van de Amazone, de grootste rivier ter wereld qua volume, daalde tussen juni en augustus met 10 meter in de Colombiaanse grensstad. En dat heeft enorme gevolgen, ook voor de bevolking en daardoor ook voor de economie, omdat spullen steeds duurder worden. Dus naast de bosbranden ook problemen met de voedselvoorziening en de economie. En Colombia vraagt hulp. En meer landen in Zuid-Amerika zitten met de handen in het haar. En als je de beelden allemaal ziet, ziet het er vreselijk uit. Toch gaan we hier nu een einde aan maken aan Extra Journaal. Ik wens u een hele prettige dag. We zijn er binnenkort weer. Tot ziens. Dag.